alle tradities, alle regels, alle gebruiken, de manieren waarop wij iets vieren, dat is cultuur. En eigenlijk bij het hiphophuis zijn jullie daar enorm mee bezig om dat te ontwikkelen. Leo, kan je vertellen ook wat jullie visie is op die, het stimuleren van die ontwikkeling bij jonge mensen? Yes, mijn naam is Leo. Ik heet Leo. Alleen op zaterdagmiddag. Ik ben artiest en organisator in de hiphop scene. En ik heb in het hiphophuis leiding over het vaste programma. Dat je een beetje weet wat mijn achtergrond is. En wat betreft je vraag van wat is onze visie qua hiphophuis? Kijk, het hiphophuis is een leergemeenschap van koplopers uit verschillende communities. Communities die allemaal rondom hiphopcultuur zijn ontstaan. En dan heb je het vaak over straatcultuur, clubcultuur. Dat vind ik altijd belangrijk om te benadrukken, omdat men soms denkt dat hiphop één ding is. Maar dat zijn heel veel verschillende communities met heel verschillende mensen die bepaalde gedeelde normen en waarden hebben. Ons visie als hiphophuis is dat jongeren kans- en invloedrijk zijn en dat ook zo moeten voelen, want niet iedereen voelt dat zo. En vanuit hiphopcultuur, en daar kan ik zelf over meepraten, omdat ik zelf in die cultuur ben opgegroeid en ook een hiphophuis kindje ben, omdat ik daar ben begonnen met alles, toen ik klein was. Nou, je ziet dat dat best wel lang geleden was. Lang geleden. Ja, dus eigenlijk, ik kwam in het hiphophuis binnen als iemand die op zich wel kansen had, maar zich niet heel zeker voelde over wat wil ik uit het leven. Grote dromen, maar hoe ga je ze bereiken? En op een gegeven moment in een warm bad binnenkwam, omdat ik binnenkwam in een omgeving waar mensen heel optimistisch in het leven stonden, die bezig waren met creëren. Of het nou in dans was, muziek, street art, organiseren, ondernemen, noem het maar op. En ik vind het belangrijk, want we praten vaak over kunst en cultuur. En je hoorde vandaag al eerder op de dag dat iemand zei van ik ben niet zo met kunst of cultuur opgegroeid. Wat ik belangrijk vind om te benadrukken is dat er is heel veel kunst en cultuur. In alle culturen. Alleen wat wij soms zien om ons heen, als we binnenkomen op bepaalde plekken, of het nou theaters zijn, of musea, of noem het maar, wat maar op, is kunst en cultuur vanuit een bepaald perspectief. En dat is niet het perspectief van de cultuur waarin ik ben opgegroeid, vanuit huis, vanuit mijn familie, vanuit mijn stamboom, om het maar zo te zeggen. Ja. Dus toen ik in het hiphophuis binnenkwam, dacht ik van, maar wacht even, ik hou echt van kunst, ik hou echt van cultuur, ik hou van dit. Dit is wat ik wil zien. Maar dit zie ik niet als ik op bepaalde plekken binnenkom. En het hiphophuis vindt het dus belangrijk dat en er een plek is waar jongeren zich thuis kunnen voelen, een plek die de stad weerspiegelt, hoe die eruit ziet. En een plek waar jongeren, maar ook volwassenen, zich kunnen ontwikkelen in hiphopcultuur, in hiphopkunst. En of ze daar nou in doorgroeien tot professional of niet, je hebt er altijd iets aan. Of je nou binnenkomt en je bent een jaar of twee jaar of drie jaar en je gaat daarna weg, neem je het mee in de rest van je leven. Ja. Want mensen komen zo binnen en ze gaan zo naar buiten. En als ik dat dan zo hoor, dan denk ik van dan klopt het heel erg dat jullie ook nu echt Rotterdamse erfgoed zijn. Hè? Dan worden jullie ook in het museum getild. Dat is ook natuurlijk heel mooi. Maar dat verandert natuurlijk niks aan wat jullie doen of zijn. Hè? Jullie gaan natuurlijk door met een beweging die er is. Dan kan je ook een verandering in de stad brengen. Ja. Wat merken jullie daar van in jullie bestaan, samenwerkingen, is dat er veel? Of inclusie er veel is? Of jullie die verbinding met andere organisaties? We merken, wij proberen die verbinding heel erg te zoeken. En we merken ook dat andere organisaties die verbinding heel erg proberen te zoeken. Ja. Dat is niet altijd zo geweest. Dus dat is heel erg aan het groeien nu. Ja. Ook omdat men nu steeds meer begint te beseffen van, jongens, er gebeuren allerlei dingen.
En daar moeten we wat mee. Of we zien nu dat op veel plekken niet iedereen zich welkom voelt. Terwijl als de stad er op een bepaalde manier uitziet, nou, dan moet dat weerspiegeld worden in het aanbod, om het maar zo te zeggen. Van oké, we moeten hier nu echt wat mee gaan doen. En de fase waar we nu in zitten, en daarin spelen dingen als het feit dat wij nu deze mooie... Nummer 47 zijn qua erfgoed, zeg maar. Die zijn daar toch wel belangrijk in. Want het is wat je zegt. We blijven toch doorgaan met wat we doen. Maar toch is het belangrijk, ook voor de perceptie van mensen buiten hiphopcultuur, jongerencultuur, of het nou een klassieke of een academische achtergrond heeft, wat dan ook, dat zij ook beseffen van, hé jongens, dit is geen nieuwe trend. Want zo werd het wel heel lang gezien. Van, hé, dit is niet hot. En volgend jaar is het weg met die skinny jeans en hiphop. Weet je wel? En nu zijn mensen er wel van bewust van, hey, wacht even, dit is er al een tijdje. En this is here to stay. Ja. Ja. Weet je wel? En nu is het belangrijk voor ons dat wij eigenlijk binnenkomen op allerlei plekken als een gelijkwaardig cultuur.